We spraken met enige vrijwilligers van de Stichting Vervoer Houten. Ik ben Rob Boomsma. Ik ben 3,5 jaar geleden begonnen. Eigenlijk namens de Lions Club Houten en namens de AMBO. Met het in gang brengen van het proces om kleinschalig vervoer in Houten te laten herstarten, zeg maar, ten opzichte van alles wat Kidslords al deed. Maar die konden daar op deze manier niet meer door. Vandaar dat het dus ook echt anders ingericht moest worden. Maar ja, daar heb je de gemeente Houten voor nodig en een draagvlak met vrijwilligers. Dat is dus vorig jaar 1 oktober gelukt en daar zijn we al heel blij mee. Ik ben Ruud van der Mee. Ik ben uiteraard ook vrijwilliger. Ik ben bestuurslid en eigenlijk staat er geen functie achter, maar ik ben een soort manager van alles. Ik doe een stukje promotie, een stukje de advertentie verzorgen. En ik heb de meeste contacten, zeg maar, met de chauffeurs en ja, lopende zaken die zich voordoen, die probeer ik dan altijd op te lossen. Wil Bliekendaal, die doet de telefonistes. En samen met Wil gaat het perfect. En we hebben een heel leuk team. Ik ben Jan Verginkel. Ik ben chauffeur. Ik ben een van de 18. We hebben een hele leuke groep. Ik ben ook gepensioneerd, dus ik wilde nog wat doen voor de samenleving. Dit geeft veel vreugde. Hoe ging dat vanochtend? Ja, ik had net een ritje. Een mevrouw die gaat naar haar zoon in Zeeland. Die heb ik naar het station gebracht. Ja, mensen waren heel gelukkig. Mensen zijn allemaal enthousiast, alle vrijwilligers. We hebben uiteindelijk 18 chauffeurs. En we hebben 9 mannen de telefoon. En ik moet zeggen dat het erg leuk werkt. We zitten ook in de groepsapp met elkaar. En dat vangt elkaar goed op. Ja, dat klopt. Maar over het algemeen zijn we redelijk goed gevuld in de dagprogramma's. Ja, we zijn nu een half jaar bezig. Ja. En het is eigenlijk in een half jaar gegroeid naar 14, 15 gemiddeld. Dus dat is per dag. En dat betekent toch dat je rond de 70, 75 ritten per week zit. En dat is toch in ieder geval voorziening in de behoefte. En ik moet zeggen, de mensen zijn er erg gelukkig mee. Ze worden van deur tot deur gebracht. Dus je krijgt een hand als je begint en je krijgt een hand als je weggaat. En ze zouden je bijna kussen, sommigen. We draaien met sponsors van die Rijksdaalder per rit. Ja, daar kunnen we natuurlijk de zaak niet voor laten draaien. Over 3 jaar houdt de subsidie op. Het is natuurlijk zo, we zijn heel kwetsbaar. Maar de tweede kaart zou heel welkom zijn, alleen hij kost 26.000 euro. Dus we hopen toch nog dat de sponsoren opstaan. Ja, en dat we een soort crowdfunding kunnen doen. Er was een chauffeur en die had even last van een overstekend paaltje. Toen stond het wiel er een beetje scheef onder. Maar hebben we wel één doelstelling. We wilden alle mensen gewoon mobiel blijven houden. Dus ik heb in samenwerking met de fabrikant voor elkaar gekregen dat ze de volgende ochtend al een draagarm zijn gaan vernieuwen. We hebben even tijdelijk een karretje mogen lenen van Kidslords. Dus we hebben niemand thuis hoeven te laten zitten, geen afspraakjes af hoeven te bellen. Ja, je moet niet vergeten dat Houten natuurlijk toch een aparte stad is. Ja. Een fietsstad bij uitstek. En daar is dit soort vervoer gewoon absoluut noodzakelijk. De meeste bestemmingen zijn of naar de supermarkt, naar de fysiotherapie, naar de huisarts, naar de kapper, naar familie. Wat ook belangrijk is, is dat mensen heel vaak in het sociale vlak afspraken hebben bij clubjes en bij cursussen. En we rijden van 9 tot 5, 5 dagen in de week. Maar er is ook vraag naar een uitbreiding. En dan kom je dus met name op de zaterdag van 10 tot 4. En misschien ook af en toe eens op een dag waarop er evenementen zijn in Houten. Daarnaast kijken we dan of we dan begint de tijd dat die niet rendabel is. Gewoon de kaart hier neer kunnen zetten, bijvoorbeeld op het rond. Dat andere mensen in die tussentijd ook even gebracht kunnen worden. Met een volle boodschappentar in de laadbak. Kunnen we dus ook boodschappenkarren kwijt, boodschappen maar en rollators, maar ook zeg maar rolstoelen die opvouwbaar zijn. We hebben dus op dit moment op de kaart meerdere mogelijkheden om reclame te maken. Dat is een groot pluspunt en voor de adverteerder, omdat de kar 5 dagen in de week rijdt en steeds dwars door Houten heen gaat, waardoor die heel goed gezien wordt. En de tweede is dus dat de adverteerder ook een maatschappelijk doel steunt. U-pashouders, die mogen voor de helft van de prijs meerijden. Kijk, het is een sociaal-maatschappelijke voorziening. Ja. Dat betekent natuurlijk wel dat je met vrijwilligers dat op de markt zet. Maar als je dat doet, dan kan je er ook niet meer vanaf. Mensen rekenen daarop. En dat is de verplichting die je als het ware aangaat, hè? Dus vrijwilligerswerk is nooit zonder verplichting.